met een feestsfeer. Ja? En ik zie een paar mensen hier staan die zeggen van ja, gezellig. Maar ik zie dat er nog veel meer mensen zijn. Dus doe een stap naar voren. Hey? Doe 2 stappen naar voren. Ja? En we maken het één grote familie. Net als de vakkenbrigade. Iedereen zegt vakkenbrigade. Iedereen zegt vakkenbrigade. Ja, dat zit er goed. Dat zit er goed. Zie je? Als jullie